Leentje, dit was de eerste federale regering met een totaal man-vrouw evenwicht. Wil dat zeggen dat het glazen plafond dan doorbroken is? Er is misschien een klein krakje ingekomen, maar ze is totaal nog niet doorbroken, zeker wat mij betreft. Ik denk als je kijkt naar het kernkabinet, dat slechts 1 op de 8 vrouw is. Dus er is echt wel heel veel werk nog aan de winkel. Mhm. Dus ja, een klein krakje erbij, dat is er misschien, maar er is nog veel werk aan de winkel. Ja. En bij uitbreiding natuurlijk niet alleen in de regering, maar in de topmanagementfuncties is het glazen plafond ook nog altijd heel erg aanwezig. Absoluut, absoluut. Als je Ja. gewoon al kijkt naar de administraties, de Vlaamse administratie heeft daar eigenlijk echt wel nog een inhaalbeweging te maken. De federale administratie is al iets beter als het gaat over ja, een bepaald quotum te bereiken, maar er is echt nog heel veel werk aan de winkel. En inderdaad, die quota, je kan er je vragen bij stellen, is dat allemaal wel nodig? En niemand wil als vrouw de excuustrus Nee. van de hoop zijn, want dat wordt dan wel vaak gezegd. Ja. Waarom Maar is het dan wel nodig? Ja. ik denk dat het sowieso nodig is. Ik zat deze week in een vergadering met Nederlandse collega's. Daar kennen ze het totaal niet. Daar hebben ze beleidsmatig geen regelgeving rond. En daar heb ik toch wel heel hard op tafel moeten slaan om te zeggen, ja, we gaan toch wel zorgen in bestuursorganen voor een bepaalde verdeling Mhm. man-vrouw. Het kan toch niet zijn dat er geen enkele vrouw in een bestuursorgaan zit. Dus je ziet toch wel dat er een bepaalde sense of urgency soms ontbreekt. En ik denk dat daarom net ook die quota nodig zijn om die sense of urgency te benadrukken en te zorgen dat er effectief toch een mooie verdeling man-vrouw is. Ja. En hoe gaan jullie dat dan aanpakken? Want alleen hard op tafel kloppen zal niet volstaan waarschijnlijk. Hè? Nee, maar ik denk dat er heel veel sensibilisatie nodig is, vandaar ook die quota die echt wel nodig zijn. Maar ik denk dat we ook moeten zorgen dat we als vrouw ervoor zorgen, man-vrouw. Ik denk dat mannen in de eerste plaats misschien feminist moeten zijn, moeten kijken hoe gaan we hiermee omgaan. En dat we als man-vrouw er samen voor willen strijden om die sensibilisering echt hoog op de agenda te blijven houden. En ik denk dat het sowieso ook belangrijk is om als vrouw er ook voor te zorgen dat je ja, bepaalde zaken heel goed aanvoelt. Deeltijds werken bijvoorbeeld is meestal bij vrouwen zeer in zwang, maar je moet toch ook als vrouw weten wat de consequenties zijn, ja, naar je loopbaan bijvoorbeeld toe. Ja. En daar moet je toch echt wel voor die sensibilisatie blijven zorgen. Ja, dat is trouwens iets wat men dan via de pensioenen toch wel weer wil gelijk trekken ook. Hè? Het feit dat mensen deeltijds gewerkt hebben. Ja, absoluut. Want inderdaad, als vrouw merk je heel vaak dat je heel veel balletjes in de lucht moet houden. Ja. Ik ben niet de grote kookprinses, absoluut niet. Maar ik merk dat er naar planning toe heel vaak gekeken wordt naar mij. Wat gaan we nu weer eten vanavond? Mhm. En dat is toch wel hetgeen ons ook als vrouw heel vaak bezighoudt. Dat is die planning, dat is die zorg voor die planning. Niet tegenstaan dat onze partners allemaal hun best doen, maar het is toch wel in ons hoofd een hele logistieke ervaring of een hele logistieke uitdaging om Onderneming. alles mooi in evenwicht te houden. Ja.